Er wordt geïnspecteerd, geregistreerd en opgemeten. En dan is daar opeens een beginnende scheur. Hier in de dijk bij de Delftse Schie. Aan de noordwestrand van Rotterdam. Ja, hij loopt vanaf hier zo tot hier. De kleigrond is door de droogte over een lengte van 3 meter opengebarsten. Maar geen aanleiding tot paniek. Ja, dat ligt maar net aan het weer, hoe droog het is. Hè? Kijk, als er weer neerslag valt, ja, dan is de kans kleiner dat hij groter wordt. Ja, dan is hij wel minimaal 5 meter lang. Ja, dan zal de polder vollopen, maar de Schie leeglopen. Ja, en dat zal weer nadelig zijn voor de scheepvaart. En voor een deel van de inwoners van Oud-Overschie. Zeker voor wie hier langs het water woont. Al voelen maar weinig nattigheid. Omdat ik denk dat ze voldoende kennis hebben om dat te dichten of iets te verzinnen waardoor het niet, de Schie niet leegloopt. Luister, ik woon te 43 jaar, dus die hitte hebben we wel meer meegemaakt. Toch zou een forse plensbui nu welkom zijn. Ja, ieder regenbuitje helpt. Alleen een stortbui liever niet. Liever een dag echt een beetje mieze regen. En deze scheur van 3 meter, voorlopig geen probleem. Je woont aan een dijk, dus ik bedoel, wat wil je? Dus ik denk dat het haast overal zo is. Want ik bedoel, daar kan je toch niet onderuit. Nee.